In bijna de hele stad is het kroos weer verdwenen. Behalve hier op de Maressingel. Tussen de Oude Herengracht en de dam van de voormalige gas- en lichtfabrieken ligt een vieze, dikke, stinkende laag kroos. Zo dik dat alles erop blijft liggen. Brood dat mensen aan de meeuwen en de eenden geven. En het stinkt. Het stinkt hier echt verschrikkelijk. Ja, die penetrante geur. Die zou er best eens op kunnen wijzen dat hier aan de hand is. Waar mensen eerder bang voor waren. Als er zo'n laag kroos ligt op het water, dan verstikt het onderwaterleven ter plaatse. Nou, het kroos wat door heel Leiden lag, dat is inmiddels voor het overgrote deel al lang weer weg. Maar hier, in dit kleine stukje Singel, blijft het liggen. Is het ook hartstikke dik. Je ziet het ook op plekken waar er niks op ligt. Hele dikke lagen van die smurrie. En het is niet alleen zo vies dat omwonenden klagen over de stank. Want het ziet er niet alleen heel erg vies uit. Het stinkt ook echt als een beerput. Ze hebben hier aan het riool gewerkt de afgelopen periode. Nou, daar ruikt het ook naar. Ook de ganzen die zijn met geen stok het water in te krijgen. Geef ze eens ongelijk.